Het is net zo dat op skier de baan meer pesten worden als op een verste wal, maar het komt wel voor. Soms gingen ze mij knijpen en slaan. En gingen ze mij uitschelden. En uitschelden? Ja. En als je pesten worden op skier, ken je net een soort kanten uit. De kinderen die hier zitten, die hebben één sociale rol. Dus de rol die ze hier in school hebben, hebben ze ook bij de voetbalclub. En die hebben ze ook op de tennis, waar je aan de wal mogelijkheid hebt om uit te wijken naar andere kinderen. Zijn de kinderen hier gewoon altijd met elkaar. Daarom leek het ons mooi om Kiva op te zetten met eilandbreed. Dus met alle organisaties waar kinderen komen en met elkaar te maken hebben. Daarom is het Kiva-programma van start gaan. Wat Kiva eigenlijk wil is dat de groep als geheel zegt van hey, we willen er een einde aan maken. Dus we willen het samen oplossen. Ook al hebben we niet het beste gestart, we willen wel samen er een einde aan maken. Kiva besteedt onder andere nu lesmateriaal. Het begint altijd met een training van 2 dagen voor de leerkrachten. Tijdens de training leren de leerkrachten ook te werken met het materiaal. En vervolgens moeten ze dat in de praktijk brengen. Maar er komt natuurlijk veel meer bij kijken. Want je kunt natuurlijk wel materiaal hebben dat hartstikke mooi is. Maar uiteindelijk moet de leerkracht het natuurlijk zelf doen. Dus hij moet de hele rest van het jaar bewust zijn van dat het altijd iets is waar je op moet letten. Of iedereen het fijn heeft. De liedskaligheid van skier kan ik een voordeel wezen bij het zingen van pesten. Wij sluiten een convenant. Dus niet alleen de scholen, maar ook de sportverenigingen. Dan heb je de hele populatie van jeugd heb je te pakken. En als je met die clubs allemaal afspraken maakt van hoe signaleren we het en hoe gaan we ermee om, dan kan je op een klein eiland veel meer doen dan in een grote stad bijvoorbeeld. Maar werkt het Kiva ik? Het werkt heel goed. Dus er zijn nu ongeveer 300 scholen in Nederland die met Kiva werken. Sommigen doen dat al een jaar of 5. En we zien dat het pesten echt met ruim de helft afneemt. En jij, ben jij wel eens gepest? Ja. Dan zeggen ze ook rare dingen. Ja. En denk je dat dat nu beter gaat worden, dat er niet meer gepest wordt? Ja. En daarom wordt er feestelijk doen ze.